Ik heb wel meer scheid aan de andere mensen. Het boeit me niet wat jij over mij denkt. Toneelstuk, expressie. Ik ga naar school in Leeuwarden. Daar doe ik de D-Drive Artiest Theateropleiding. Mijn droom is uiteindelijk om in films te spelen. I have a dream. Qua actrice is mijn voorbeeld Meryl Streep. Zij speelt in Mamma Mia. Ik ben hartstikke Gronings. En ja, dan is het toch wel bijzonder dat een Groninger steeds in Friesland komt, maar ik spreek totaal geen Fries. Dus ik dacht van, oh, er is een keuzedeel Fries. Oh, dan ga ik daarvoor. Superhandig. Onbevangen, emoties. Toch wel fijn als ik het echt volle 100% kan verstaan. Ook gewoon om het zelf terug te spreken. Hoe gaat dit eigenlijk mij in spreekbeurt? Bemoeit die mij die eigen zaken? Waarom zo agressief? Zo van, hé, hoe ver kan ik gaan als fulltime Groninger? Beetje undercover Fries menen. Waarom? Dat ik op mijn vragenlijst zit te wachten. Oh, dus het is mijn schuld? Ik wil later graag een voorbeeld zijn voor anderen. Ik weet niet, ik voelde me ook altijd al wel een beetje anders dan de rest. Ja, er is bijvoorbeeld nog veel pesterij aan de hand in Nederland. En dan vanuit eigen ervaring wil ik er voorbeelden voor geven. In het verleden, ontmorgen, ontnijweken. Ik had ook altijd wel naast de onzekerheid de gedachte van ja, ik ga het maken later. Ik heb er echt van geleerd. Minder schaamte, dat heb ik ervan overgehouden. En als ik andere mensen daarin kan helpen, dat geeft mij een erg blij gevoel. Ik ben botifière, fanatiek. Ik ben Henrike Slachter, ik ben 19 jaar oud en ik kom uit Groningen. Ik doe ook de D-Drive Artiest Theateropleiding. Ik zit in jaar 2, ik doe een keuzedeel Fries.